Sportpark De Heikant is donderdagmiddag per direct gesloten. De velden van de Groesbeekse voetbalclub Achilles mogen daardoor door niemand anders dan de familie Derks betreden worden. In de afgelopen maanden is achter de schermen de inboedel van Achilles verkocht, omdat het bestuur van de club de accommodatiestichting failliet heeft laten gaan. De familie Derks heeft op die inboedel geboden en uiteindelijk woensdagmiddag gekocht. Donderdagochtend meldde de curator zich samen met de politie op de Heikant om de inboedel in beslag te nemen en aan de familie Derks te leveren. En daarbij bleek dat een aanzienlijk deel van de inboedel was verdwenen. In reactie daarop heeft de familie Derks besloten niet langer de gesprekken met het bestuur van de club en de gemeente Bergendal af te wachten, maar per direct het sportpark te sluiten.